Dit is van 1900 tot 1926. Ja, dit is wel een bijzondere auto, hè? Dit is een Packard V12. Fabrieksnummer 55481 van 1915. Als ik in Hoezen ben, dan neem je me altijd het nummer van de Rockers uit de kop. In Hoezen, door haar ik een weg. Je bent op zich een weg van Hoezen. Ik ben genee, ik kom op Zand. Ach, mooi woon. Ja, zeker. Waar heb je dan in Hoezen te zuiken? Ik boodschap nou, hè? Is dat een beetje lukt? Ja, dat is dik, dik van mijn kooi. Ja. Ja. Hoe was je nou op zuiken, vroeg ik moest voor de toneelvereniging, moest ik kijken voor cadeautjes voor de valuetten. Dus... Nou ja, dan moet je een beetje oriënteren, hè? Dat je leuke dingen voor een beetje cent hebben. Ja, wanneer moet je weer aan het lopen? In februari. Ja. Wat stuk over? Het is een stuk dat heet Wie van de Drie. En dat gaat over mensen die in een hotel zitten. En dan komt er een ongelofelijke takkie-familie in dat hotel logeren. En dan het spul aan loopt natuurlijk. Ja. Speel je zo ook met? Ik ben souffleuze. Doet wie van de Roest? Wicht! Wicht van Hoezen. Ja, maar ik ben vrouw. Ja, nee, maar het is zo'n lotje toch, van de Rockers. In Hoezen, daar had ik wicht. Ja, hoor, niks van hoor. Ben je niet van Hoezen? Nee. Hoe kom je voor, hè? Van mij. Van mij? Ja. Van hier dan te zuiken? Ja, wie woont nu nou? U heeft 90 jaar op mij woont. Ben je wichter van Hoezen? Nee. Ook maar ik, nee, ik ben niet van Hoezen. Nee, hè? Nee, ja, zijn... bekend, hè? Ja, kan je wel zeggen, ja. Wie bent van Hoezen, meiden? Ja. Maar wie mannen hier in de stad boodschap nou, maar wie hebben geen winkels meer. Nee, kom hier op mij. Okay. Dus we van Wissewaarske, dan moeten we hier naar Huizen. Oh, wat is Hoezen voor een stad om te wonen? Een heel prettig stad om te wonen. Ik ben er geboren, getogen. Maar ja, tegenwoordig, de winkels, alles loopt leeg. En dan met die gaswinning en met ze messen met mijn baan. Doe ook? Nee, ik ben uit baan. Maar, mag die wel zo? Ja, kijk, je wordt ouder en als je straks het huis verkopen wil, dan maar. Simon. Goedemorgen. Je bent specialist in wilden en in spoken. Ja. Hoe zit dat? Ja, ik mag van lussen, met lussenvelken en lussenspoken mag ik weer mooi rondwielen. Hoe lang ben je ermee aan het lopen? Een jaar of 35, wat het dit jaar. Ja. De West is een boerderij, is toen een andere bestemming gegeven dan wat het was en wat voor bedeld was. Ja, ja. Pari is het dan met opbod, met boerweden en hij zei van er is toen nog een bestemming voor de boerderij. Ik zei, ja, dat weet ik wel. Dan ben ik met een dierenpension begonnen, heb ik 20 jaar gehad. En daarnaast ben ik toch al begonnen met het mokken van wielen voor motorfietsen, auto's en vliegtuigen. En dat bist u niet in? Ja, ja. Ik ben met 5 mannen hier in Nederland. En het zuiden van Nederland zit er een, tegen de Belgische grens aan. En wie zitten hier in het noorden? Nou, is dat nogal wat een apparatuur? Ja, zeker. Hier is een klein boegblokje. Pak ik een boegblokje? Ja, die spoken die koop ik allemaal recht in. Zo. Mm-hmm. En dan worden ze bogen. Wordt het nekje wordt eraan bogen. Onder de goede hoek. Als ze bogen ben, dan wordt de lengte wordt bepaald. Worden ze hier, worden ze knipt. Met een Olex centerpers. Malletje eronder. En dan heb ik ze op lengte.
Nou gaan we naar de volgende machine en dan wordt het drood opwalst. Alsjeblieft. Kloor. Een makkie. Ja. Gooi eruit, hè. Ja. Zo worden al die bolletjes erin mocht. En in je noor wordt uitrekend onder welke hout dat de spoken erin moeten. Spook erin. Nippeltje erop. En zo wordt een holle wiel rustig opbouwd. Kijk, dit is ook weer zo'n mooi voorbeeld van holle olle motorfietsen. Hoe oud is dit? Dit is van 1900 tot 1926. Dat ben heel velgen benad. En dat is holle specifiek. Maar ga nooit mok dat meer. Ja, slim verroest. Ja, maar dat wordt wel weer mooi opknapt. Hè. Dat is mijn waak. En als dit kloor is, als hier nul in zit, spoken erin. Mm-hmm. Die holle olle motorfietsen hebben ook nog van die olle rempoelies erin. Of een aandrijfpoelie. Mm-hmm. En die worden hier ook speciaal mok. Dit mok ik ook zelf. Kijk, dit ben van die olle feestnaden. Is dat leer of is dat verspil? Ja, ik weet eigenlijk niet precies wat het is. Dat komt hier in. Maar dit is gewoon zijn aandrijving. Hoe gaan die spookwielen van die allemaal naar touw? Dit vliegt over de hele wereld. Van Nieuw-Zeeland, Australië, Finland, Polen. Ja, dat gaat echt overal in. Ja, dus dat dan op, made in Oudhoezen. Ja, dat zal ik kennen dan, ja. Ja, nou blawaai. Dit is een velg, die wordt polijst. Er staat een hollebult schoren aan. Je kunt harten mooi uitdraaien en schuren. Alle schoren eruit doen en dan glimt er straks weer als een echo. Een Wolseley Wasp, Jordan 30. Bonnie en Clyde. Hoi Koos. Goedendag. Wat een prachtige auto. Ja, dit is een hele bijzondere auto. Hè. Dit is een Packard V12 van 1935. En een 12 cilinder, V-blok, 7,2 liter. Jullie restaureren oldtimers, auto's. Hoe is dat zo kom? Ja, dat mooiste komt natuurlijk zo'n hobby, hè? Dat komt er ook voor, zeg maar. Ik ben echt liefhebber van bijzondere auto's, zeg maar. En ik heb het altijd een noos mijn werk heb ik gedaan. En in 2000 ben ik voor mezelf begonnen, eerst alleenig. En dan werken een aantal mensen hier zo. Dus het bedrijf is erg groot. En we hebben het geluk dat we dus met alle bijzondere mooie auto's aan het werk maken. Jullie pakken een bepaald marktsegment? Ja, het duurdere, het hogere marktsegment. Rijden er nog meer onderaan? Ja, we zijn met verschillende auto's bezig. Dat is, omdat we ook voorval op onderdelen zo weggemonden hebben, hebben we een aantal auto's onderaan. We hebben hier onder andere een Mercedes 380 K-stone, een compressor van 1935. Die is ook allemaal, die hebben dezelfde logo's dat ze toen van Oebe goed draaien. Zo hebben we hem ook gekregen. We hebben hem in Kraten hebben we hem erin aangekregen. En we hebben hem binnen weer aan het ophouden. Ja, dat is ook een beauty. Ja, dit is ook allemaal mooi. Hè? Ja, ik ben ook mee bezig. Dit is ook een Packard, net als die first door. Alleen dit is een 8-cilinder lijnmotor zit hierin. Ik ben iets meer van mok van deze, maar deze is wel weer uniek doordat het een coupé is. Wat ben je dan allemaal aan doen? Dit is allemaal ook het laatste wat je op me geweest. Ja, ook allemaal body afgerestaureerd. Ja. Oh. Het grappige was wel die de mensen aan deze auto aankocht en die komt door Bristol. En we zullen echt motorvisie doen. Maar het een van vooral was dat we het allemaal mooi aanpakt hebben. Nou is ook weer mooi. Hier word ik wel warm van, Koos. Dit is een Porsche, hè? Ja, Porsche 914 is dit. Ja, en we ook Ben kregen van een liefhebber. Die hebben al keer eerder voor deze persoon een auto mocht. En dus hij wil nog eerder nooit bij hem. Wat kost het nou als ik met zo'n carrosserie bidi kom en ze hebben knappe dingen met me op? Ja, dit is eigenlijk per auto verschillend. Maar ga je van zo'n ding als dit ongeveer uit, dat is er dan 20.000 euro kwijt bij. Dat het in de kleur kleur zit. Ja. Dan is het weer eens naai. Ja. Blitse kleur. Ja, die wat mooie kleur weer, hè? Ja. Dit is een Ford Fairlane, retractable 1957. En die wordt dubbel kleur. Ik kom er twee kleuren toe zo, uit dat in. Ik kom onderkant lichte kleur op, met je cremig. En bovenkant is in blauw. Wat is die dreumauto nou? Dreumauto, ja, ik vind het voor oorlogsgebeuren vind ik al mooi. Bentley vind ik bijvoorbeeld al mooi. En zoek zwaar door hoop ik dan een keer echt doorachter komen, zo'n ding, ja. Oh, ja. Dat is een zonnetje. Ja. Ja, 12 cilinders, dat is wel mooi. Ja, was het meer? Ja, hij gaat meer. Hoeveel versnellend zet ze waar nou? Die auto heeft drijfversnellend deze. Ja, hij heeft 140 pk.
En loopt oon op draai, op zijn zuinigst. Oh. En oon op oon, en zei ja, dat is een mooie ritme, zeg maar. Maar dat is fantastisch, zo'n ding. Hè. Dat is gewoon zo. Maar weet je ook, dikke 60 en 100 kilo, hè? Ja. Op een zuid bij Frits en Henk Middendorp. Twee breurs die verzomen stoommachines en trekkers. En maar nou eens kijken, dan staat hij gewoon op de haaf. Ja, een landbulldog, ja. Olding? Ja, een olding van 39. 39, hè. Die komt hier in de buurt. Hij had die hoesker in draait. Voor durven te zien in het land. Ja. Laat wel een naaimachine. Ja, maar zeker dat. De oldies doen nog goed, hè. Wat doet het met jou als je zo'n machine aanzet? Je begint hard, je begint veel te hard te kloppen. Wat is dit nou voor een jeweltje? Dit is een landstoomkeel. Van 1911, Wiebe. Ja. Dat is only die draait op stoom, hè. En daar ben we nou mee aan het restaureren. Ja, maar wat wilde met dit apparaat doen? Die dreven dustmachine aan en zoogbank en alles wat maar aantreven worden moest. Dat dreven die machines aan. Dat zult nog in bedrijf zijn? Ja, wie hem dat vroeger en wie dat nog met mocht bij ons op bedrijf nog, zeg maar in oorlogstijd nog, dat een Engelse kerel bij ons verdeurd stond, te duizen, verdurft misschien. Je bent nog wat van mok, hè? Ja, zeker. 26? Nee, ja, zeker. Ja, Lans had uiteindelijk, zeg maar, had ongeveer een 40.000 mocht. Ja. Ja, maar Lans was een hele grote fabriek, hè. Ja, bestaat van, fabrieksnummer is 26.000? Wat je de kop? Ja, oh, dat probeer ik in ieder geval wel. Ja, dat interesseert me. Dat, ja, die stompkillennummers. Ik kwijt zijn bakken in dorp niet meer uit, maar ik kwijt stompkillennummers wel. Echt hoor? Ja. Kennen ze allemaal hoe de kop? Ja, hij kent ze allemaal hoe de kop, hè. Ja. Eén tessen, hè? Ja. Dat was even vroeger, maar zijn we. Ja, dat is de makkel, hè? Oh, dat is de makkel. Maar van die, hoe had je met draaien, Frits? Dat is 38.039. Nou, oh. Hier. Man, die staat nogal waar. Ja, die staat een stuk wel langs, hè. Ja, en deze machine doordraait niet meer, hè. Deze had ik compleet. En die machine, dat is waar ze ons eerste in 1983 kocht, dat is een unieke machine, want die is in Grunning in 1927 gekocht. Waarom verzommel je dit soort ding? Ja, nog, ja, dat is een beetje gek, hè. Gekte? Ja, eigenlijk wel een beetje verzomen woede, zeg maar. Hè. En dan zeggen ze wel, kan je toch maar met een draaien? Ja, dat zeggen we ook, maar ja, dat blijft het niet bij. Hè. Je wil nog weer wat unieker zijn en wat anders, zeg maar. Hè. Dat is en waarop je een verlanglijstje stond? Nou... Ja, dus. Ja, eigenlijk wel, maar... Nee, wat is dat even? Dat is ook een lens. Ja? Lens stationaire machine. En wat is dit? Dit is een stoomtrekker. Hofwestrans Clyde Shuttleworth, die komt uit Roemenië, fabrieksnummer 55.481 van 1915. 55.481. Ja. 55.481. En klopt ook nog. Mooi, hè? Oerhoezen. Aankomende week hebben we er weer, dan gaan we dam op in Midwolle. Gaan we tot dam doen. Zo zeggen, kop te vuur en mooi, hè?